doe je dat. Kom maar. Nee, kijk, doe. Hij moet er niet overheen. We doen het motortje er later even. Eerst maken we dit even vast. Ja. Niet zo, nee, net niet zo. Maar... Papa, heb je er even... Wat? Ja, kijk, zo werkt het. Hier dit is het beste. Oké. The batteries we're using, if you come down here, are these very small Panasonic coins batteries. And they're really kind of expensive, and you can buy holders for them, but they're kind of expensive too. But of course they're very difficult to sew because they're smooth and difficult to, you know, touch. So we came up with this idea of using paper clips. So we put the battery in the middle, we stick the paper clip on either side, which is really fiddly. But I've yet to meet a kid who couldn't do it. I'm the one who's got the problem. And then you put the tape really, really tight around it. Like this. And like this. And then you suddenly have a plus and a minus that's manageable. Alright. Okay, what do you think? Is it gonna work? Hey, bingo, look at this. Okay. But there's another example, which is this guy. So this guy is, if you touch these two pieces of metal, the light goes on. And of course, right now this is just a spiral of metal, but this could equally be an applique on fabric. It could be anything. So this is a sandwich of kitchen foil and tape, and this is conductive thread, so it's sewn into the fabric following. There's a resistor coming over, meeting the LED, and continue to be sewing in. This is a battery, and when the two pieces of metal touch each other, the light goes on. This is just a demo piece, so it doesn't really particularly make any sense, but the idea is that your activity might as well happen when your elbow touches the side of your body, or when two fingers touch each other, or when one person touches the other person. So there's a ton of interactivity you can build into it, whilst it's still relatively simple. And the main thing that we're doing here is that we're not soldering, so that younger kids who are normally too young to solder can do it. So that's the general idea. Ja, we gaan eerst een filmpje kijken. Dan mogen de papa's en mama's er nog bij zijn. En daarna sturen we ze allemaal weg. En dan zijn wij hier de baas. En dan gaan wij ook een filmpje maken. Zo, ik kon dat niet kijken. Eigenlijk is het een speelgoedkopje. Maar de geluidjes die erbij waren, dat waren geen geluiden van speelgoedkopjes, dat waren geluiden van een echt kopje. Ja, mag je op het krukje gaan zitten? Ik weet niet, het is een beetje een raar krukje, maar probeer maar. Als je erop kan zitten. En ga maar eens met je lepeltje zo flink in het kopje rammelen. Ja, zo hoor je mooi het kopje. Oké, stop maar. De bedoeling is dat jullie die twee geluiden precies tegelijk maken. Dat is natuurlijk heel moeilijk. Maar dan ga ik tellen, zo meteen. Dan tel ik, dan doe ik mijn arm omhoog, zeg ik, zijn jullie klaar? Dan pak je wel bij je kopje vast en je lepeltje, doe maar eens. En dan tel ik 3, nee, ik doe mijn arm omhoog, jullie hoeven het niet te doen. Dan tel ik 3, 2, 1, en dan in plaats van 0, begin ik. Ja, oké, stop. Dus pas als ik mijn arm naar beneden doe, dus ik tel 3, 2, 1, 0, maar die 0 die zeg ik niet. Dan doe ik mijn arm naar beneden en dan gaan jullie rammen. En dan tel ik 3, 2, 1 en dan doe je 1 keer de deksel dicht. 3, 2, 1. En stop.